Dan zet je het artikel op de band, legt het erop en drukt op de startknop. En dan moet je het naar de orenkant draven, want de pakjesmachine pakt net alleen nog krekt, maar ook heel rap. En dan gaat het naar de laagste fase. Hier wordt het nog gewogen. Er is een dynamische weegschaal om te weten hoe zwaar het product is voor de verzendlabel. Daarna wordt de verzendlabel erop gedrukt en is die op weg naar de klant. 6 seconden? 6 seconden. Dit is het tweede exemplaar van de machine in de vracht. De eerste zit bij bol.com. Deze bij technische gruthandel Lazolek in Snits. Commercieel manager Renate Groenewold zocht een soort positieve punten in de investering. De besparing op het verpakkingsmateriaal, zeker 50%. En de snelheid. Het apparaat dat pakt 500 pakjes per uur in. Dus daar kan geen mensenhand tegenaan. Er worden heel typ meer pakjes verstuurd. Juist er is zelfs een recordtal in Nederland hellen van meer dan 1 miljoen. Goed nieuws voor de uitvinders van de machine. En ze denken dat ze haar concurrenten te toekomen binnen. De concurrenten die nemen de doos centraal en stoppen het product erin. En wij hebben het product centraal gesteld en wij hebben het karton eromheen gevouwen. Dus in feite creëren we een soort envelop voor een pakket. Als pakket. Het klinkt zo simpel. Het is te simpel voor woorden. Er zit jarenlang van ontwikkeling achter in het doorontwikkelen om het klaar te krijgen. Maar het idee is heel simpel. De pakjesmachine is operationeel, maar nog net klaar. We zijn nu bezig om de machine de kinderziektes eruit te halen en te zorgen dat die verkooprijp is. En zodra dat klaar is, binnen de ambitious grut. We beginnen voor de deur, zo dicht mogelijk bij huis. En dan gaan we door naar Europa en dan gaan we zo snel mogelijk de rest van de wereld veroveren.